Mistakes are meant to be made. Don't hesitate. Don't hesitate. Nee, we zijn afgelopen week in Duitsland geweest. Ja. Dus een aantal shows gespeeld en ja, allemaal interesse vanuit Amerika en dergelijke is er. Dus we gaan ook in het nieuwjaar weer naar het buitenland toe. Wie een van de hoogtepunten toch een New Order. Ja, wie er een officieel voorprogramma wat hij maar ook die in toen. Het was een aftershow, dus direct nadat New Order had gespeeld, speelden wij. Hele zaal vol, helemaal compleet uitverkocht. Dus dat was inderdaad een hoogtepunt wat dat. Ja, maar hoe wie dat dan? Nou, New Order is zo'n naam uit de jaren 80. Ik luisterde het altijd al in de jeugd, dus dat was een droom die uitkwam, laat ik het zo zeggen. Ja. Goed, ik was op een site, ik ben Spotify, 2009. Distant, album. Zo een tijdje geleden. Oh, een tijdje geleden, ja. Maar er komt iets nieuws aan. Ja. Ja, we zijn druk bezig met een nieuw album. Dus verwachten dat die rond maart uitkomt. Ja. Dus ja, het is nieuwe nummers om naar uit te kijken. Wij hebben het zo lang door. Ja, Goeie vraag, hè? goeie vraag, ja. Ja, dat maakt toen weer uitleggen. Ja, je had natuurlijk al lockdowns en alles ertussen. En we hebben voor dit album gewoon echt de tijd genomen. Dus echt alles ook zelf opgenomen, van begin tot eind. De sounds helemaal uitgediept, allemaal weer nieuwe sounds. As for those who say it isn't an issue, wait until I wake up and make a choice, stop moving forward until the day I wake up. Show the world that there are things to rely on until that day I wake up. Just pretend like nothing ever happened. And it refuse my offer. Open your mind.